Hey, leuk dat je kijkt naar de serie Die Andere Vrouw. Ik ben Dianne Slijpen en ik ga op bezoek bij creatieve, ondernemende en inspirerende Limburgse vrouwen. Wie zijn ze, wat doen ze en wat kan ik van hen leren? Vandaag is dat Laura Lazzarini, aandachtsverstrekker. Laura, we zitten hier op een supermooi plekje, wilde ik zeggen, maar we zitten in de regen, dat kunnen jullie allemaal zien. Ja. Voordat we daar dadelijk over beginnen waarom we hier zitten natuurlijk, heb ik een paar korte vragen voor je. Of ja, die moet je zo snel mogelijk beantwoorden. Okay. Ja. Geïnspireerd worden of inspireren? Moet ik echt de keuze maken? Ja, tuurlijk. Dan is het inspireren. Noord of Zuid? Zuid. Luisteren of praten? Luisteren. En dan lunchen of dineren? Dineren. Oké. En ik zal nog uitleggen waarom. Ja. Omdat dineren voor ons echt het moment is dat we als gezin bij elkaar zitten. Ja. Dus dat is in dat opzicht dan... dat moment is heilig voor ons, zeg maar even. Het is gezellig. En, ja, maar goed, dan praat je de dag door en zo. Dus voor ons is dineren echt het... ja. Mooi. Hey, we zitten hier een beetje nat geregend op dit plekje, maar we zeiden allebei, we laten het gewoon doorgaan. Ja. Vertel, waarom zitten we hier met dit prachtige uitzicht? Nou, het is natuurlijk nu wat bewolkter en wat heiliger, maar als de zon er vol op staat, dan, maakt op zich niet zo uit. Dit is voor mij de samensmelting van Nederland, Limburg dan misschien wel, maar ik ben natuurlijk Nederlands en half Italiaans. En voor mij symboliseert dit stukje, dit uitzicht, symboliseert dat gevoel, zeg maar eventjes. Dus het Toscane van Limburg noemen wij het altijd wel eens gekscherend. En dat ben ik gewoon, zeg maar eventjes. Niet dat ik nou uit Limburg kom, want ik ben geen Limburgs meertje. Dat horen de mensen, ja? Ja, dus dat ben ik niet. Maar, waar kom je vandaan? Rotterdam. Rotterdam. Ja, dus het is een heel andere kant van, maar ik zou er nooit meer naar terug willen. Ik voel me hier ontzettend thuis. Ah. En dat uitzicht draagt daar wel aan bij, zeg maar eventjes. Hoe ben je dan in het zuiden terechtgekomen? Oh, kijk, dat is echt zo'n Italiaanse roman. Ja, bijna wel. Ja, de liefde. Ik ben, het is nu ondertussen, moet ik even goed gaan rekenen, 25 jaar, maar 25 jaar geleden ben ik Rob tegengekomen. En Rob die woonde ook in het Westen en die stond net op het punt om naar Maastricht te verhuizen. Want hij had een job bij Vodafone die hij in Maastricht ging doen. En wij vonden elkaar wel leuk en we hebben heel lang gelat. En uiteindelijk ben ik verliefd geworden op Maastricht toen in eerste instantie. En daarna natuurlijk de rest van Zuid-Limburg. Maar vooral op Rob. Ja. En ik ben hierheen naartoe gekomen. En ik woon dus nu, denk ik, en dan moet ik even goed nadenken. Ik denk dat dat nu 23 jaar of zo is in het Limburgse landschap. Ja, mooi. Ja. Hey, je bent aandachtsverstrekker. Ja. Leg eens uit. Ik geef aandacht. Ja. In deze maatschappij waar het erg egocentrisch is. Het gaat steeds harder regenen. Ja, precies. Waar mensen toch vrij egocentrisch zijn. Ik en de rest kan stikken. Het gaat ook nog hagelen. Ja. Moet je kijken. We krijgen alles. Als we ook nog maar zon krijgen, dan is het helemaal goed. Dan gaan we het opzetten. Ja, ik denk het wel, ja. Goed idee. Het is echt aan het hagelen. Nee, maar goed, over aandacht gesproken. Maar in een wereld waar aandacht toch best wel iets lastigs is, zeg maar eventjes. En waar mensen oprechte aandacht heel moeilijk geven. Het is heel vluchtig. Hè? Als ik tegen jou vraag hoe gaat het met je, ben ik niet eens geïnteresseerd in het antwoord. Nee. Terwijl ik wel. Hè? Ik bedoel, daar komt het luisteren ook vandaan, hoewel ik nu veel moet praten. Ja. Maar, dus ik vind echt oprechte aandacht geven aan mensen vind ik gewoon ontzettend belangrijk. En juist daarom, en doordat ik ook luister en doordat ik die aandacht geef, zie ik mensen dus gewoon groeien. En dat vind ik gewoon zo gaaf om te zien. En coaches zijn er al zoveel. En ik vond aandacht verstrekken vond ik gewoon een mooie woordspeling, zeg maar eventjes. Ja, is het ook. Ja. Maar je hebt dit beroep niet altijd gehad? Nee. Ik heb ooit informatica gestudeerd. Ja, hij begint weer minder te worden. Kijk. Ik heb ooit informatica en bedrijfskunde gestudeerd in Nijmegen. En daar ben ik ook in afgestudeerd. En daar ben ik ook netjes in begonnen. En wat ik daar vooral geleerd heb is structuren neerleggen. Hè, want je hebt structuurtjes, maar ook analytisch nadenken. Dus ik zie heel vaak heel snel dwarsverbanden.
En ik ben toen eigenlijk in de proceswereld terechtgekomen. Dus processen beschrijven binnen bedrijven. En uiteindelijk, toen zijn we hier de B&B begonnen. Hè, want dat doen we er ook nog eens een keertje bij. Ja. Al 12 jaar overigens. En het was niet helemaal mijn ding. Ik vond het op zich wel leuk met gasten praten en zo. Maar er zit ook ander werk aan vast wat niet zo leuk is. Ik zeg altijd gekscherend, we hebben een huishouden van 18 man. En dat is toch echt een andere business dan wat ik deed. En ik miste het gewoon heel erg. Dus ik had zoiets, nou weet je wat ik vroeger deed. Dat wil ik graag voor kleinere bedrijven gaan doen. Want ook die hebben daar behoefte aan. Ja. En toen merkte ik dat ik heel erg goed aan het kon praten en luisteren. Mm-hmm. En dat mensen echt gewoon hun problemen, wat ze niet tegen hun baas konden vertellen, maar wel tegen mij vertelden. En toen dacht ik bij mezelf, ja, maar volgens mij moet ik daar wat mee. Blijkbaar kan ik dus, en dat is mij ooit verteld, heel makkelijk een veilige en vertrouwde omgeving creëren. Gewoon echt binnen een split second. Waardoor mensen echt gewoon een hele hebben en houden tegen mij durven te vertellen. En ook weten dat het bij mij blijft. Ja. En goed, dat werkt. Dus toen ben ik eigenlijk de coaching ingerold. Gewoon eigenlijk vanzelf. En toen had ik zoiets, ja, maar dit vind ik veel leuker. En toen kwam corona. En toen kwam corona. En ik deed heel veel opkikkerdagen, zeg maar even. Dus gewoon met een groepje ook wel wandelend. Maar dan ook 's middags binnenshuis zitten. Ja, en dat kon allemaal niet meer. Hè. 1,5 meter, daar hadden we geen plek voor. Ja. En toen werd het ook heel druk in de B&B. Maar ik miste wel gewoon mijn job, zeg maar even. Want dat was toch waarom ik een eigen bedrijf was begonnen. Ja. En om gewoon de dingen te kunnen doen die ik leuk vind. Waar ik echt plezier van krijg en waar ik gelukkig van word. Precies. Zeg maar even. Je bent je anderen aan het helpen. Ja, precies. Maar ik word daar heel oprecht gelukkig van. Ja. Ik zeg wel eens, ik wil 1001 dromen realiseren. Maar die ene droom is dan voor mij. Die 1001 droom is dan voor mij. Maar in ieder geval... en toen dacht ik, nou ga ik toch wel goed na gaan denken wat ik met mijn bedrijf wil. En toen heb ik tijdens de wandeling bedacht, ik ga in januari 30 dagen lopen door Zuid-Limburg. Gewoon andere plekjes bezoeken dan dit mooie plekje. Mm-hmm. En gewoon eens kijken hoe mooi Zuid-Limburg is om te lopen. En toen zei Rob tegen mij, nou ja, als jij dat zo graag wil, dan zullen er ook wel ondernemers zijn die daar behoefte aan hebben. En toen heb ik gezegd, ja, vind ik leuk en aardig en dat vind ik een goed idee. En dus Camino della Fortuna is toen ontstaan. Maar toen heb ik eigenlijk gedacht, ja, ik wil er dan wel geld voor vragen. Want ik had eigenlijk begin 2020 besloten, ik ga niks meer gratis doen. Ja. En toen dacht ik ga er een goed doel aan plakken. Mm-hmm, want dan wandel je in ieder geval voor een goed doel. En ja, goed, mijn volgers hebben me geholpen om dat goede doel te vinden. Kijk eens, dat is onweer. En we zitten onder de bomen. Niet alleen zon nog, hè? Ja, precies. We hebben echt alles gehad. Ja. En daar is het Credohuis, wat zwerfjongeren opvangt, is daar uitgekomen. En toen ben ik gaan roepen en gaan blazen. Ik ben ook uiteindelijk in de krant terechtgekomen. Dat is zo, wat gebeurt er? Ja, supermooi. Ja, dat vond ik echt heel erg gaaf. En ik denk nou, als ik er 15 krijg, in mijn handjes klappen. En die andere 15 dagen zijn dan voor mezelf, dacht ik. Nou, mooi niet, hè? Gewoon een wachtlijst. Oh, wat goed. En hoeveel heb je er in totaal nu gehad? Volgens mij zit ik aan de 50. Oh, netjes. Ja. En er staan nog steeds mensen En er staan nog steeds mensen te wachten. Ja, dus, maar het is niet alleen de Camino, er zijn ook mensen die dan een stappenkaart kopen, zeg maar even. Dus die zeggen, nou ik vond dit zo gaaf, ik wil gewoon dat je de rest van het jaar met me meeloopt. En dat vind ik helemaal super, want ja, weet je, dan loop je dus echt mee op dat pad van geluk van die ondernemer. Ja, en dan zie je ook dat de gesprekken met jou waarde hebben. Ja. Voor mensen. Ja, precies. Het is een bevestiging. Ja, precies. Mooi. En ik vind het ook gewoon heel superleuk om dan te zien hoe die ondernemer groeit en wat voor beslissingen die maakt en wat voor keuzes er uitkomen. En ja, goed, hoe het opeens gewoon een ander persoon wordt in zo'n loop van het jaar. Gewoon het is mooi om te zien, want je bloeit helemaal. Ja, ik vind het ook zo superleuk. Ik heb je gevraagd een object of iets mee te nemen wat veel waarde voor jou heeft. Ja, het is een paspoort. Oké, vertel. Het is een paspoort wat niet meer geldig is. Het is niet zozeer het paspoort, maar het is het verhaal wat erachter zit. Ja. 21 jaar geleden hebben Rob en ik op een zaterdagavond de keuze gemaakt om een jaar lang op reis te gaan. Op een zaterdagavond doe je dat gewoon even, ja. Nou ja, bij een lekker dinertje. Rob had lekker gekookt en we zaten aan een wijntje. En, ik snap wel dat je verliefd op die man bent geworden.
maar het is niet goed voor de Nee, maar goed. In ieder geval, die zaterdag had lekker gekookt. En we zaten dus te bedenken, te brainstormen. Goh, wat willen we van het leven? We kennen elkaar, nou hoe lang kennen we elkaar? Ik denk een half jaar, misschien een jaar. Ja. En wat willen we nu van het leven? En hoe zien we onze toekomst? En dat soort dingen. En vrienden van ons die waren net terug van een jaar lang reizen met prachtige verhalen. En Rob en ik vonden reizen heel erg leuk. En toen zeiden we tegen elkaar, goh, nou, dat zou ik ook best wel willen. Nou ja, dan gaan we dat doen. En toen hebben we eigenlijk in die week daarna gekeken of het financieel mogelijk was om een jaar ertussenuit te knijpen. En dat was het. Nou. En eigenlijk hebben we toen gelijk zijn we gaan zeggen, wij gaan in september vertrekken. En dus we hebben er ongeveer 5 maanden voor over gedaan om alles te organiseren. Ja. En we hebben een ticket enkele reis Beijing geboekt. Met een rugzak. En we zijn gegaan. Oh, wat is je het meeste bijgebleven? De vrijheid, denk ik. Weet je, niks moest en alles mocht. En de natuur, de beesten, de mensen. We hebben zelfs bijna op het punt gestaan om te emigreren naar Nieuw-Zeeland. Ja, dat snap ik. En toen wij thuis kwamen was iedereen heel erg benieuwd. Oh nee, vroeg Rob me wel te huwelijk. Toen wij thuis kwamen op het vliegveld met iedereen erbij. Hè, toen mooi. Ja, dus dat was wel heel Dus erg zij kwamen jou ophalen, Ja, of dus jullie de ophalen. hele familie stond er. En hij ging op zijn knieën. Ja, Nou, in de juicebar, heb je toch? in de juicebar op Schiphol. Maar dan heb je toch je Italiaanse roman. Ja, eigenlijk wel ja. Als we de mensen die nu kijken een tip zou moeten geven. Geniet van elk moment van de dag. Want het leven kan heel kort zijn. Maar het is vooral de reis van het leven wat het mooi maakt. Dus als je van elk moment kan genieten. Nou, ik bedoel, wij hebben nu ook in de regenbui gezeten. Ja, voor het hebben we ook droog. van genoten, toch? Maar het had wel iets. Hè? Dus uiteindelijk is het toch gewoon heel leuk. Ja. Maar geniet van elk moment dat je meemaakt. En ook als je denkt van nou, weet je, ik heb niks om van te genieten. Er is altijd wel één dingetje waar je van kan genieten. Al is het maar een glimlach van een kind. Geniet dan van dat soort momenten. Want dat is zo belangrijk. Hele mooi. Echt heel belangrijk. Laura, super bedankt voor dit mooie gesprek. Ik vond het superleuk. Ik zal je kleren wel drogen. Ik heb het droog en heel geduldig is. Gelukkig. Ik heb allemaal losse dingen voor jou. Oh, oké. Omdat het lekker is. Je denkt van het eten. Lekker Burgondisch. Wat lekker Kijk eens. allemaal. Dankjewel voor het mooie gesprek. Oh, wat lekker. En wij gaan wandelen. Wij gaan wandelen. Ja, precies. Dat hadden we ook afgesproken. Ja. En het is nu droog. Het is dus droog. ja. We kunnen gewoon doorwandelen. Nee, superleuk. Ik vond Super. het echt leuk. Ja? Ja. Vond je het een toffe aflevering en denk je vanaf nu wil ik er geen meer missen? Klik dan nu op abonneren.